Als er één persoon is die je met recht en reden verkiezen kunnen zoeken ta Mr. Friesland, dan is het wel Joost Hiddes Halbertsma. Geen had zoveel werk verzet, geen had zoveel invloed gehad om het eigene van Friesland mooi uitkomen te laten als krijgt hij. Halbertsma verdiept hem in de geschiedenis, zocht naar oude verhalen, die onderzoekt naar oude culturen en sammelen ook nog eens alles wat met de Friese identiteit te maken heeft. Zijn huis weer zuiver een echt museum. Het werk van Halbertsma wie een voorbeeld voor een heel soort orenmeesken in die tijd. Die wien benauwd dat in het nieuwe Nederland de Friese cultuur verlengen zou. En spannen haar in om taal, literatuur, kunst en folklore in leven te houden. Net verneerd wie de sammeling van Halbertsma het begin van het Fries Museum. Willem I is de nieuwe koning van Nederland, dat dan ook nog België bij het. Er is een sterke regering en de tijd dat het provinciebestuur van Friesland nog een soort te sissen hier is definitief voorbij. Nederland is een eenheidsstaat geworden. Zo gaat het ook in de rest van West-Europa. Zelfstandige gewesten gaan hield het meer op in nieuwe landen. De losse Duitse steden verenigen jaar. En in Italië gebeurt hetzelfde. Mensen die in Lietse gebieden wonen, maar in eigen cultuur, worden je toch bang dat haar eigenheid verlengen zal. Ze beginnen onderzoek te doen naar wat ze nou krijgt binnen. Wat haar identiteit is. Ze willen uitvinden wat oude volksgebruiken wij komen. En toch haar best die in kaart te brengen en vast te listen. De nieuwe regeringen moedigen dit ook om. Zo wordt niet alleen de eigenheid van een bepaald gebied beschreven, maar ook de overeenkomsten met andere gebieden binnen in je land. Zo denken de regeringen zullen de verschillende groepen mensen haar goed thuisvielen in haar nieuwe land. Cultureel nationalisme nemen ze dat. In Grauw wennet de familie Halbertsma. Huid, Mem en Fjouwer Swan binnen aanhangers van Menno Simons, menisten dus. Oudste zoon is Joost Hiddes. Hij wordt dominee, maar had boven dat grote belangstelling van volkskunde. Joost Hiddes Halbertsma onderhoudt niet alleen in Nederland, maar rondom in Europa contacten met geleerde lui die het liek als hij verhalen en merkens opzoeken en het eigene van haar volk onderzoeken. Een van hen is de verneemde Duitse schrijver Jacob Grimm. Via hem en oren kan Halbertsma uitvinden wat nou krijgt wol en krijgt net typisch Fries is. Halbertsma slaagt zelfs ook aan het schrijven. Maar zijn broer maakt hij een groot volksboek, de Riemen en Teltjes, met allerlei verschillende verhalen. Dit boek zet weer orenmeesken aan het schrijven van Friese verhalen. Zo ontstiert er een heel nieuwe beweging van schrijvers die beginnen te werken in de volkstaal, het Friesk. Joost Hiddes Halbertsma is ook de eerste die een echt wetenschappelijk Fries woordboek geerstellen wordt. Hij komt net verder als de letter F, maar oren zullen zijn werkletter A maken. Ik sammelt er allerlei voorwerpen dat ervan denkt dat die typisch Fries zijn. Deze sammeling zal letter de start wijzen van het Fries Museum. Joost Hiddes Halbertsma is net de enige die hem in de 19e eeuw interesseert voor de Friese cultuur. Ik orenmeesken beginnen had te verdiepen in dit onderwerp. En overal worden historische en culturele verenigingen opgericht. Maar nimmer is zo ambitieus, zelfs fanatiek en invloedrijk als Joost Hiddes Halbertsma. Halbertsma's doel is niet direct om de Friese cultuur boven de orenculturen te stellen, maar om die een eigen plekje te hebben. Spietig genoeg is hij met zoveel zaken tegelijk dwaande dat er lang niet alles aanmaatje kan. Maar na zijn idee binnen heel soort oren verder gaan met Halbertsma's werk.